Nou, het is wel een recordpoging. Ik wil graag 50 of 100. Juster weet nog 180, maar er zijn ook een heel soort aanmeldingen vanwege het waar. Hou er even rekening mee, als je natuurlijk thuis zit te spelen, dan klopt het altijd. Wel, dat is altijd wel zo leuk, maar als je met z'n allen speelt, dan moet je er even rekening mee houden dat sommige nootjes even wat langer aan moeten worden gehouden. Met al die boogjes dan. En dan klopt het weer helemaal precies. Je hebt geen haast los met de recordpoging. Ja, we beginnen direct om jou te trainen, beginnen we los. En dan zal we zien al deze mensen bij elkaar horen kennen we 4 versjes achter elkaar. Dus dat geven we wel. Is het werkje voor jou? Nou, het is hartstikke leuk werken. Natuurlijk, als het voor het orkest hier, dan moest er altijd wel moest vertrouwd komen en dan moest zorgen dat het al je rent. Maar het is hartstikke leuk, dat ze altijd enthousiasme sjoest. En meestal spelen nooit natuurlijk in zo'n grote groep, dus het is een beetje ziekje van hoe krijgen we alles een beetje bij elkaar. Maar dat slaagt het op zich goed. Nou, ik wil wel graag een heel soort trekharmonica zien. En we zien op festivals met heel weinig. Dus dan denk ik bij Blauwe die al hier. Dus een briefje op Facebook. En daar komen deze mensen al hier op al. Van Venlo tot Vlieland. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Antwerpen, in de buurt van Antwerpen, uit België. Origineel uit Zuid-Limburg, maar ik woon nu in België. Hoe kreeg jij te horen van deze recordpoging? Ik zag een berichtje op Facebook en toen dacht ik, ja, dat is wel leuk. Ik stuurde een berichtje naar mijn moeder van zullen we een weekendje naar Groningen gaan? Ik heb hier wel familie wonen. Dus het is een tussenstop, laten we het zo zeggen. Je hebt wel door dat je hier niet in Groningen bent, toch? Nee, ik ben in Friesland, dat weet ik. Zo mensen, we gaan beginnen. Met de O and the Saints. 1, 2, 1. Totaal heb ik over de 200 mails gehad. Maar ook weer heel veel afmeldingen. En nu mensen die niet opkomen daar. Maar we hebben 135 mensen hier zitten. Gelukt. Hoe wie het? Geweldig. Geweldig. Ja, we vonden het Heel prachtig. mooi. We hadden van genoten, hè? Ja, heerlijk. Ja. Heel mooi. Zo van Ja. einander. Prachtig. We hebben heel veel plezier er terug. Hè? Ja. En we zijn ook wel een beetje een familietje, een muziekfamilie. Ja. Ja, we leven mal mooi. Nou, het wie is skitterend. Ja. We hebben van genoten. Nou, Nou, mooi hoor. mooi. Mooi zo. Dat was het weer. Ja, dat is best.